Na een intensieve buitenlandse missie is president Chandrika Prasad Santokhi gisteren aangekomen in Suriname. Het staatshoofd heeft tijdens zijn buitenlandse missie enkele landen bezocht. Tijdens deze missie die verschillende segmenten heeft gekend, zijn de banden met Aruba en Curaçao versterkt door het ondertekenen van aparte raamwerkovereenkomsten. Daarnaast zijn er gesprekken gevoerd met de hoogste autoriteiten van deze landen, de Surinaamse diaspora en het bedrijfsleven. President Santokhi heeft ook deelgenomen aan de 16e conferentie van partijen, de COP16, in Cali, Colombia. Tijdens deze top heeft hij een oproep gedaan voor wereldwijde samenwerking op het gebied van biodiversiteitsbescherming, duurzame ontwikkeling, de essentiële rol van Suriname in de bescherming van de natuurlijke rijkdommen van de wereld. Samen gaat het land door op het pad van duurzame ontwikkeling voor alle Surinamers.